Welkom op ons rondje, mooie tuin op de Trahelwest. We zijn er heel blij mee en we willen jullie even mee laten genieten. Hier ziet u ons mooie sierwelgje. Het is enorm gegroeid in een paar jaar tijd. En het is dan ook geknipt in de vorm van een ooievaarsnest. We hebben helaas nog geen ooievaars gezien, maar dat komt misschien nog, wie weet. Daar hebben we nog een manningskap staan, die begint er door te komen en nog wat digitaal is. En hier zo een beetje spullen die niet zo heel goed hun best doen. Daar weet ik de naam niet van, dus dat komt uit. Hier hebben we een vijg. Dat is een stekje van de grote vijg die we achter hebben staan. Deze doet het heel goed, want het staat lekker warm hier in het zonnetje bij de muur. Er hangen zelfs al kleine vijgjes aan. Heel blij mee. Hier staat ook nog kamille en wat chrysantjes en de hemelsleutel. Hier staat ook een lupine, maar die moet nog een beetje groeien. Hier hebben we de klimroos. Een mooie rode, die ruikt ook heel erg lekker. Die staat ook al volop in de knoppen. Daar hebben we dan de vrouwenmantel. En hier nog akelei, een witte. Wat het leuke is aan akelei, dat je nooit weet welke kleur het wordt. Die veranderen gewoon iedere keer. Soms is het raas, soms is het donkerraas. En deze keer wit. Dit is de cotoneaster. Die is al heel oud volgens mij. Die heeft een stam waar je u tegen zegt voor zo'n struik. En dat is heel mooi. In de zomer, nu dus, begint het. Allemaal bloemetjes en er komen heel veel bijen op. Dat is geweldig, dan zoomt het hier helemaal. En in de winter komen de merels om de besjes. En dat is ook leuk om te zien. Kijk, dan zijn we in de echte tuin. Hier hebben we een hele leuke border. We hebben heel veel vergeetmenietjes. We hebben die ooit eens gekregen van kennissen en geplant. En ja, als je het oppast, zitten ze door heel die tijd. Maar ik vind ze wel hartstikke leuk. Jasmijn natuurlijk, die staat ook al in de knoppen. Nog een akelei, er worden rozen. Egelsoren met hun fluwelige bladeren. Nog wat narcissen, die zijn wat aan de late kant. Maar ja, goed. We hebben een wilgje geplant hier. Dat is leuk, want als het al heel erg warm is in de zomer, kun je zalig in de schaduw zitten. En daar zit ook een klimroos nog bij. We hebben hier ook een anemoon die het eindelijk doet. Dat vind ik wel heel leuk, want die hadden we nog niet. En ook de ruit, die komt er weer door, de Chinese ruit. Dat vind ik een heel mooie plant. Heel fijn van blad en ook heel kleine blauwe bloemetjes. Prachtig. Vorig jaar hebben we knoflook geplant en ze begint nu eindelijk te doen, dus als ze een beetje wil hebben van het najaar knoflook. Dit is een wilgje en dit zijn bloemetjes die ik gekregen heb van de buurman. Het zijn bolletjes en ik weet niet wat het zijn, maar ik vind ze heel erg mooi. Ik heb ook 3 augurken geplant, gezaaid en die staan er ook al mooi door. En dan onze pracht, hè, de blauwe regen. Dan gaan we nu naar deze border. We hebben een kamperfoelie staan hier zo. Heerlijk. In de zomer bloeien ze altijd. En dan is het vooral 's nachts dat ze heerlijk geuren, want die trekken nachtvlinders aan. Hier hebben we een honingboompje. Dat heeft hier 2 bloemetjes. Daar ben ik heel blij mee, want hij heeft heel slecht gestaan. Je kunt het zien, is waarschijnlijk toch een beetje van de kou geweten. Maar hij gaat er wel doorkomen. Dit zijn bolletjes. Ik heb die ooit eens geplant, maar ik weet echt niet meer hoe ze heten. Maar ik vind ze wel erg mooi, zo fijn. Nog een akelei, licht purper. En de rode valeriaan, waarvan de een zegt het is valeriaan en de ander zegt het is geen valeriaan. Dus ik weet het niet. Rode valeriaan, wie zal het zeggen. Een pracht van een paardenbloem ertussen. Dat is heel goed voor de hommels. Die vinden dat lekker. En dan nog heel veel vergeetmenietjes. Camellia. Hij bloeit nog een klein beetje ertussen. Maar je ziet het niet zo heel erg goed. De stokrozen komen er mooi door. Daar ben ik ook heel blij mee. En klaprozen. Die zijn er ook alweer. Daar heb ik een roosje staan. Die heb ik eens gekregen. En die zaten in een pot. Die hebben we uitgeplant. En die doen het ook goed. Hier hebben we nog 2 laagblijvende cotoneastertjes staan. En nog klaprozen zoals je ziet. En dit is een sneeuwbal. Maar de sneeuwbal heeft het niet helemaal gesnapt. En die gaat heel erg groeien op zijn onderstam. Dat was niet de bedoeling, want dan krijg je gewoon een soort Geldersroosje-achtig iets. Dus we hebben hem afgeknipt
Dit is dus de originele sneeuwbal, maar, of de sneeuwbal, maar dat is toch weer terug de onderstam die uitschiet. Dus dat komt niet helemaal goed. En dat weet ik wel, maar ik kan het niet zeggen. Het is een blauwe... ik weet het niet meer. Blauwe paarse bloemen in ieder geval. Ze bloeien ook maar één dag en ze gaan helemaal mooi terug dicht als ze uitgebloeid zijn. Dat weet ik wel. Ja, en dan natuurlijk de blauwe regen. Waar we zo trots op zijn. De andere kant van onze tuin, waar ook de was hangt te drogen. We hebben hier een meidoornhaagje geplant. Ook leuk voor de vogels, want er komen ook bestjes aan. En ik vind het wel leuk. Daar staat ook weer zo'n bolletje, dat wit. Ik weet nu ook hiervan natuurlijk niet wat het is. Maar ik ben heel blij met het haagje, het doet het heel goed. En hier hebben we bodembedekkers geplant. Dat is het koperknoopje. En het doet het heel goed, want je ziet dat het dan aan elkaar gegroeid is. En er komen hele kleine bloemetjes op. Kijk maar. Dat vind ik echt wel lollig. Oké. Hier nog een bakje. Met hele leuke paarse bloemetjes. Waar ik de naam niet meer van weet. En nog chrysantjes. Die het ook weer gewoon gaan doen. Dit is het Duitse, ja. Is dat ook al in de knop. Bloeit niet echt lang, maar als die bloeit vind ik hem altijd heel erg mooi. Heel zacht ras, kleine bloemen. Hebben we hier nog een overschotje van het beukhaagje daar. En die staat hier tussenin, ook om de boel een beetje op te vullen. En de kamperfoelie. Ik ben hier ook al te knoppen te maken. Die groeit heerlijk over de pergola. Dat is echt heerlijk s'avonds. Die ruikt zo lekker ook, net als die andere natuurlijk. Nachtvlinders komen erop af. Onze lieve vrouw Bedstro, daar hebben we nog een aardbei tussen gezet. En daar de varens. Die zijn ook alweer helemaal in opkomst. Dus de varens. Deze is, die is heel groot alweer. Die andere begint nog maar net uit te schieten. Welke varens het zijn, dat weet ik eigenlijk niet. En hier de vlinderstruik. Die gaat heel goed. Die is gesnoeid. Ik had zoiets van, nee, help. Vlinderstruik weg, maar groeit flink. En dat hier is de wilde wingerd. Ik vond het heel erg mooi, omdat hij in de herfst van die prachtig mooie bladeren krijgt. En we hadden hem hier gezet, want het is de bedoeling dat hij in de pergola kruipt. Maar dat schiet niet echt op, dus ik hoop dat we dat nog voor elkaar krijgen. Hier nog varens, verschillende soorten. Daar een stek van de sering. In een pot, omdat ik het wel leuk vind dat er bij de voederbak van de vogeltjes iets staat waar ze in kunnen schuilen. Omdat de vlinderstruik natuurlijk erg veel gekortwiekt was. Dus hopelijk komt dat allemaal goed. Hier is de sering aan zich. Het zijn allemaal dezelfde kleur. Ik heb geen witten. Deze ruiken wel heel erg lekker. Hier is onze appelboom, de houten net. Meestal toch wel goed voor 40 appels. Dus er worden weer een heleboel appeltaart. Hier hebben we onze lieve vrouw Bedstro. De niet wilde variant van de verheetmilietjes. Heeft een andere naam, dat weet ik even niet meer. We hebben een hosta staan die gelukkig nog niet opgegeten is door de slakken. Dit weet ik even ook niet meer. Hoe heet die nou? Ik weet het niet meer, Wout. Er was eigenlijk nog veel meer om te laten zien, maar het is op den duur wel een beetje meer van hetzelfde. Dus bij deze onze tuin.